Een groep van ongeveer 100 padiboeren, die zichzelf de onafhankelijke boeren noemt, heeft vanmorgen vanaf 10 uur uit protest weer pas gevat op het Volksplein. Deze groep, die onder leiding staat van Raja Ahmad Khan, is niet tevreden met de compensatie die de regering op zaterdag 11 april op het LVV-kantoor, de Nikeri, is overeengekomen met de drie belangenorganisaties van de padiboeren. Te weten, de onafhankelijke boeren van Ahmad Khan, de Vereniging van Paddyproducenten, VPP, van Bramdeo Rampedaret en de Surinaamse Paddyboerenassociatie, SPBA, onder leiding van Harinenden Umrol. Behalve dat de boeren zich verzameld hebben op het plein, wordt het ook bezet gehouden met tractoren en vrachtwagens. Ahmad Khan, die deze boerenopstand leidt, vertelt wat de bedoeling is van deze actie. Wie begon al vergaar op LVV naar Takna minister? Overal binnen dat we Rampadal weer dat we de man van mes naar 60 dollar money. Dat ik 201 SRD money naar Toesaka mes. One saka 15-15 naar one saka wit mes. En de boeren de eens, omdat de boeren op Biggie Paima bangi no one mes. Dus regering moet zorgen. Paiwi in 900 hectare, dat staat de boeren actie, omdat we Saramaka actie. 1000 groepen per hectare. En dat is bedoeling voor wie we gewoon een actie hebben. Dus aan 900 moet ik zeker in aan voor de boeren van Nikeri en 1000 voor Saramaka. Dat na een voorstel zou je bij iets contact hebben aan deze onderhandeling? Ja. Dat je bij actie precies? We hebben 900 SRD per hectare. Wij willen geen mes, wij willen geld. Wat is de bedoeling hier? De tractor de jaar zou op samen ervaren? Dus tractor de jaar, we beginnen verzamelen tractor vanaf die dag naar de maand dit jaar zo. En vanaf de bakkanam, we brengen 100 tractor voor dit jaar. En tomorrow I help us go for na tractor, ma because one voucher net met de man bel me tak boy, de make one briefy, we go af van der koeien dadelijk, gie man briefy, make a sena briefy go minister, and that we go do dadelijk. Sena inhoud van briefy, hoe mag sabi? One Sunday that de later weer ving. De onafhankelijke boeren zeggen bij monden van hun leider Raja Ahmad Khan te blijven bij hun voorstel van SRD 900 compensatie per hectare. Hiermee zouden ze hun schulden bij de banken kunnen aflossen. Dus minister moet komen bij elkaar keren en tak nou weer om het minister schreef bij Taki 50 SRD is te laag. Dus minimaal voor de money, minimaal kostprijs, minimaal winst. Geef me kostprijs, dan een kostprijs dat we kan pay a bangi. Maar a money zou ik voor bangi moet payen toch. Dus dadelijk de man van Osona Jari gaat verder. Goed lees ik eruit om Osona Jari te verder. Voor landbouwers en tractors. Voor landbouwers gaat verder. Voor tramang. En voor dat we dat jaar zo doen. Dus nog eens aan de museum. We geven 900 SRD per hectare. We komen naar actie. Als je 900 SRD, dan wordt het aan door. Tele 2 weken. Als er tegen die tijd na 2 weken nog geen bevredigend antwoord is gekomen van de regeringszijde, zegt Ahmad Khan dat de boeren te kennen hebben gegeven hun protestactie tot 20 mei te zullen bivakeren op het Volksplein. Wat ze daarmee willen bereiken? Luistert u maar. Ik kan de voor de boeren uitdaki, want massa met die voor NDP de jaar zo 20 mei, tel ik dat de man gehoor actie. En mij uitdaki, de boeren uitdaki. Dus alle de boeren daarmee ook zo, met 20, 30 boeren daarmee ook zo. En dan mij, poes ik me Raja, we go tell like a massa meeting for NDP 20 mei we hoor actie. Wat oplossen moet gong? Is dat nou waarom langer even oplossen? Ja, want die na 20 april. Die dat we waarom langer, omdat de man waar je money. Omdat voor. Heb je verstaan een boom? Ja. Dan unek moet toch jatide? Nee, unek moet toch jatide. We unek moet de minister nog gong. Wat oplossen moet gong? Ja, zo zeker. Tapafel betang. Nanga trekt, kan de joven 300 trekt, tomara bakana. En morgen heb ik op je vriend, zo. Omdat we want aan 900, zonder 900, we normaal liever niet keer maar landbouw, normaal liever dat naar hier zijn met taki. De groep onafhankelijke boeren is het niet eens met de 60 Amerikaanse dollar compensatie per hectare die partijen zijn overeengekomen. Daarnaast krijgen de boeren ook een zak NPK, meststoffen, en een zak ureum op elke hectare wat voor deze groep van de hand wordt gewezen. Naast dat het zwaard van Damocles gewezen directeur van ADRON, Sudhirsten Jayaram, boven het hoofd hangt, met een verzoek door LVV aan de PG voor onderzoek omtrent ongeregeldheden uit zijn tijd,
ligt de man ook politiek onder vuur. Afgelopen donderdag heeft de lijsttrekker Rashid Dukki van de NDP Jairam opgeroepen om te stoppen met de persoonlijke aanvallen op zijn bloedverwant Hanisha Jairam, die ook op het DNA-niveau is gekandideerd door de Paarse Partij. Dukki riep hem op zich met een ervaren politicus als hem te meten. Het kan erbij Dukki niet in dat Jairam, nu nadat hij gefaald als directeur van Adron heeft, deze regering afwijst. Wij voeren u terug naar een fragment uit het betoog van Dukki afgelopen vrijdag in Quarantainpolder en de geraakte uitspraken van Jairam. Sudestjan, jat orgaan met taget hooi, dan moet je het met mij opnemen. Laten wij in de politieke arena gaan. Kom naast me staan, laten we naar de televisie gaan. Maar je moet dit arm kind. Ik verzoek je, Sudestjan, laat dit kind met rust. Want je bent een lafaard, ja. Wanneer je in je campagne ghar-ghar ja, dat ze is je nicht door koen ke khandaan he. Door koen he. Door bitya he. Dan ga je zeggen hoe je ze daar gaat vertrappen. Hoe je er gaat vernietigen. Wel, ik vernietig jou tot aan de grond, jongen. Laat me je dat zeggen. Kan je voorstellen, nadat je de schande bent geweest van het district, de laatste keer met 2700 stemmen is hij weggejaagd door u. Hij wil. En hij mag daar gaan. Het is een voordeel voor de NDP. Ik hoorde hem gisteren op de televisie hoe de kas is leeggeroofd, hoe dit is leeggeroofd, hoe slecht deze regering is. Het probleem is dat wanneer deze regering weer zou komen, betekent dat die neerwaartse trend zou voortzetten, betekent dus dat die situatie verder zou verslechteren. Het wanbeleid gevoerd de afgelopen periode, afgelopen jaren, heeft geleid tot in feite een soort financiële crisis in dit land. Wij zeggen van dat je landbouwers moet hebben met een areaalgrootte van minimaal 100 hectare. Ja, waardoor je ook je machines efficiënter kan inzetten. Je gaat een hogere rendement hebben van je machines. Dus om de efficiëntie op te voeren is dat ook heel belangrijk. Maar we gaan afdraaien. Pharma draai voor ze af enkele maanden terug toen hij nog bij Adron was. Beste regering, beste dit, beste zo. Een duik in ons archief naar enkele willekeurige vraaggesprekken met de lijstduren van de V7, door de NPS voorgedragen, levert de volgende fragmenten op, hetgeen de vraag deed reizen. Welk betoog is nou de ware? We weten dus dat er enorm veel is gepresteerd sinds 2010. Als u nagaat van die hele ontwikkeling, met de, vooral in de reissector, zoveel investeringen, miljoenen investeringen van tientallen miljoenen. En dat daardoor de productie is toegenomen, de inzet is toegenomen. Ja, en dus dat wij natuurlijk willen hebben als PVF, vooral hebben we dus grote belang in de agrarische sector, de agrarische ontwikkeling. Dat natuurlijk de sector dus verder wordt gestimuleerd en geboosterd. En dat wij dus daarom dat beleid verder moeten ondersteunen. En je ziet 30.000 hectare inzaai hadden we jaren niet gehaald. In 1985 hadden we wel een hoge inzaai, maar toen was dus de NDP ook aan de macht. En dus om concreet te zijn, de PVF die gaat samen met de NDP de verkiezingen in, of de PVF gaat in NDP-verband de verkiezingen in? Nou, we gaan samen. Dus ik heb gezegd, we zijn bezig met een en ander. We hebben afspraken, een en ander moet afgerond worden. Maar het staat dus vast dat deze twee partijen samen de verkiezingen ingaan? Dat staat vast. We zien ook dat de regering dan, deze regering wel op de goede weg bezig is, omdat we zien dat onder andere die landbouwschool op gang komt. Het is zo dat die dollarkoers in 2009
al op 63 was. Ik weet niet of je dat kan herinneren, maar voor de verkiezing, ja, in 2010 hebben we verkiezing, mei, maar daarvoor was die dollarkoers al 63 en dat kwam door gewoon toen vanwege dus slecht beleid. We hebben één probleem in dit land en dat is dat we snel vergeten. Hè? En het was die situatie, die ernstige toestand, die slechte toestand tot 2010, waardoor wat ertoe had geleid dat Nieuw Front naar huis was gestuurd. En ik heb dus ook eerder gezegd, wanneer Nieuw Front was gebleven, ja, in 2010, dan zou de situatie heel slecht worden. Alle structuren van de PVF hebben aangegeven om samen te werken met de NDP. Het is gewoon logisch, automatisch, dat die andere kant, en dat is Front, dus gewoon niet mogelijk is, omdat wij dat beleid van hun altijd hebben afgekeurd. Niet alleen omdat ze bijvoorbeeld in 2002 Zeeland hadden gesloten. Heeft het misschien daarmee te maken dat toentertijd bijna 2000 mensen hun werk waren kwijtgeraakt en aan de andere kant kennen we het tafereel ook waarbij Jairam op non-actief werd geplaatst. U mocht niet meer aan het werk. Is het een wraakactie? Nou, het is geen wraak tegen de VAP, dat wij dus niet willen samenwerken met de VAP, maar ik zeg, we hebben het beleid van die partijen dus altijd afgekeurd, die traditionele beleid. U weet dus zelf, je kan alle Nigerianen ook vragen, dat wanneer er dus ontwikkeling gekomen is in Nigeria, dan is het niet in de tijd van de VAP, maar tijd van de NDP. Als je kijkt ook dus naar die bruggen, naar de scholen, alles, middelbare scholen, ziekenhuis, alles is gekomen. Niet in de tijd van de VAP. Dus ik wil werken voor de toekomst, ja, de toekomstige generaties. En wanneer je dus voor de toekomst wil werken, dan moet je dus toch wel een partij met partijen samenwerken die ook toekomstgericht denken, die visie hebben, die niet naar eigen belang denken en die niet kortzichtig zijn. Jairam, uit de tijd toen hij nog loyaal was vanwege zijn functie bij ADRAN.